Liefst niet in de camera kijken, alstublieft. Dank u. Oké, dat staat er nog. En die fotomodellen zien helemaal in de camera. Voilà, dat is dus zo. Ja. Ik ben natuurlijk wel niet beter van Anders is dat zo, anders is dat zo geposeerd, geblaseerd. Hè. Ik heb een speciaal programma. Kijk, er is al iemand weggelopen. Buiten werken, ja. Ja, ik heb vandaag een nieuw programma gekregen voor een portret te manipuleren, dat gaat dat je ziet dan in magazines en zo, dat gaat dat zeker foto's, hè. Maar je 1000 foto's trekken van 1000 vrouwen of mannen, je vindt nergens geen ene man op straat die zo groot ziet als in die magazine. Zo'n programma nog om dat zo te vragen. Zo makkelijk te maken. Nee, dat is niet makkelijk. Dat verandert de dingen, maar het is een klein beetje een duik binnen, een klein beetje een hoofdtrekken hier, of de ogen een klein beetje. Nee, de boekjes die staat erin gelijk een fotomodel, ik weet niet. Een klein beetje die dat arrangeren. Hier is gewoon jong. Ik had dat moeten zien in de boekjes. En nee. Oh ja, kan je nee. Prachtig. Ja, dat is juist in museum op bijgewerkt met de Photoshop of zo. En dat je die andere foto er van bij ziet, Ik is vind zo. dat eigenlijk zo dat Voilà. dat ik met een pit veel beter vind. Ja, ik ook. Die staat. opstellen. Ja, en dan die is het beste in het tennisprogram. Ik heb het gezien in een boekje niet helemaal opgesneden. Ja, wel. Dat was dat rectangueel, wat ik zei. Ah, nee. Maar dat is allemaal bijgewerkt. Ja, natuurlijk. Dan nog succes en hier kind. Nee, nee. Maar aan de koning vind ik dat ook niet. Zeg maar blond. Ai, dat is lelijk, hè. Ik vind het lelijk. Anders in het zwart vind ik dat hij er nog goed doorkomt. Ken die her, ik hoor die Het is wel her. extreem mager, hè. Ja. Maar wel heel stukjes en zo, hè. Nog iets van kindgoed? Maar dan een zij Die moeten goed vragen. wordt Ja. Je zal er wel van genieten. Je wil heel lang blijven. En die worden er ook, hè? Die worden die is ook Ja, wel, ja, hè? Kirsten, Ja, hè? Stond anders overleg nog in een van de boekjes. Ja? Ja. Maar ik weet niet meer. Maar ze is wel van plan om terug te gaan werken, hè? Ja? Want er zou iets van doen, met kinderen. Jeugdtennis. Jeugdtennis. Ja, Iets met sport, denk ik. iets met sport, maar niet tennis. Ja, tennis. Nee, niet echt tennis. Golf dus ook, denk ik. Hè. Ja. Maar haar man die stopt met, Ja? in Bree, met een basket in Bree stopt Als je hij. dan maar niet terug naar Amerika gaat, natuurlijk niet. Nee, naar een Antwerpse club.